met z'n allen doen, jongens, maar met de microfoon uit, hè. En dan gaan we bij maandag beginnen hier bij de Genius Dag. Kijk maar. Dan gaan we, hoor. Maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag en zondag. Notice me, let me be real here. When I see you, my heart starts racing, but I don't know if I like this chasing and playing and waiting around. It's a shame that my head starts shaking all the time when you're around me. But this time, this time, girl, I know what's bothering me. I don't know what I could say to convince you to hang around. Leuk dat je kijkt naar deze video. Het is vandaag donderdag 8 april. Het is de dag voor Goede Vrijdag. En dat betekent dat ik deze week de kinderen maar één dag les hoef te geven. Zijn ze de afgelopen 3 dagen bij mijn vader geweest. En dat maakt voor mij de drang om ze aan het ritme te houden niet heel groot. Aangezien ze toch vrijdag, zaterdag, zondag en maandag geen huiswerk of schoolwerk of dingen krijgen. Dus ik dacht, we gaan op het gemakje beginnen en kijken wat ze nog moeten afmaken voor deze week. En ik denk wel dat ik vanmorgen nog wat activiteiten ga verzinnen. Die we met z'n allen kunnen doen. Ik dacht aan misschien dat ze een paasfilm op Netflix hebben of zo. Of misschien de herhaling van The Passion of iets dergelijks. Als dat een beetje kindvriendelijk is, weet ik eigenlijk niet. Maar goed, zoiets. En dan misschien iets van cakejes bakken of dingetjes doen. Maar vandaag is de rest van het huiswerk. En het was vanochtend even stressen. Want Brooke had een classroom meeting om 9 uur met een kringgesprek. Dat hebben ze dan 2 keer per week nu. En ze had afgelopen dinsdag had ze al gemist. Ik weet niet zo goed waarom. Maar ze had hem dus al een keer gemist. Dus ik vond het wel belangrijk dat ze er vandaag bij was. Ook om de klasgenootjes te zien en de juf te zien. En een beetje betrokken te blijven daarbij. En Logan had om 9:30 een verplichte instructievideo. Of meet of hangout of hoe dat precies heet. Om... een som uitgelegd te krijgen. En dat vind ik ook wel belangrijk dat hij in ieder geval... Hij kan de sommen wel maken en ik kan het hem wel vertellen. Maar dat hij het doet op de manier zoals school het hem zou leren. Dat vind ik dan wel heel belangrijk. Dus ik heb vanochtend om 8 uur de meemachine van Pascal nog aan de oplader gelegd. En we noemen de oude Dell die hij heeft aan de laptop. Dat is zijn allereerste volgens mij. Aan de oplader gelegd. En daar heb ik dan Google Chrome op geïnstalleerd en de extensie van GridView, dat ze alle kinderen tegelijkertijd kunnen zien. En vanaf 9:30 was ik dus van boven naar beneden aan het lopen om ervoor te zorgen dat ze allebei in beeld waren, allebei niet te horen waren tenzij de juffrouw dat vroeg. En als de juffrouw dat vroeg, totdat ik de microfoon voor zich ging aanzetten. Dus dat was best voor mij evenveel heen en weer gelopen. Gelukkig voor hun niet zo. Logan heeft daarna al zijn sommen afgemaakt en Brooke die heeft... nog paaseieren, paastekening geverfd en geknipt en geplakt. Dat was haar laatste werkje voor deze week. Dus al met al is zij zo goed als klaar. Om haar toch een beetje bezig te houden zit ze nog op de wildpagina van wie de school heeft gemaakt voor Pasen. En dat is dan Toedelen en Doki die dat filmpje met beertjes. En schooltv en koekeloeren en dat soort filmpjes staan daarop en spelletjes ook. Dus dat is wel heel erg leuk. Is ze nu even aan het doen en daarna gaat ze nog een smart game doen. Dan is ze wel een beetje klaar. Logan is nu op Zoom bezig, dus die heeft hierna alleen nog maar verder leren lezen. En race lezen volgens mij. En dan nog zijn boekje, maar ik kan hem vandaag 10 minuten doen, maar 10 minuten komt wel goed. Dus ja, wie weet kom ik vandaag ook nog wel aan dingen toe. Laten we het hopen. En dan bij de groene, de letter. Lange. En van ijs. Goed.
Of ei. Ja. Of ei. Maybe I'm not the one that you've been dreaming of. But dirt underneath my fingernails and worn out shoes. I never thought that I would fall for someone like you. An uptown without a single care in the whole wide world. But I don't wanna run away from you. 'Cause baby, I am done hiding my love. You can't control who you fall for. No. When the world is asleep, then we can be asleep. Het is nu net 12:30. En kindjes zijn nu klaar met hun schoolwerk. En ze zitten allebei nog even op school, een beetje extra. Omdat ze natuurlijk denken dat ze daar hun schoolwerk krijgen, dus dat ze op hun iPad mogen. Terwijl ze nu gewoon wat minder schoolwerk hadden. Dus ja, ik ben nog maar even school en doe in ieder geval nog een beetje iets educatiefs. Maar ik liep net langs Brooke en ik haalde mijn hand zo door haar haar. En ik dacht, goh kind, wat ben je warm? Heb je het warm? Nee, maar ik ben niet zo fijn. Oké. Nou, mama zal wel eens even temperatuur. 38,3. En nou weet ik het dus niet meer. Ik kijk vrolijk omdat ik gewoon pissig word ervan. Het is gewoon... Dat is van mijn heel pissig gezicht. Oh, wat moet ik hier nou mee? Ik wil haar geen paracetamol geven, omdat ik denk als het een vleugje van iets is, dan is juist de koorts goed. Of de koorts, dus de verhoging is goed om het te onderdrukken. Mijn gedachten gaan natuurlijk wel gewoon ook gelijk naar het coronavirus. Ook omdat ze dit weekend zich dus niet aan die social distancing hebben gehouden. Ze zijn op visite geweest bij een gezin met 3 kleine kinderen in het dorp waar de eerste coronabesmetting was bij ons in de buurt. Moet ik het kind nou paracetamol gaan geven om het onderdrukken? Of om de koorts onderdrukken? Het is niet hoog genoeg. Ik geef liever geen medicijnen tenzij ze echt oncomfortabel zijn. En dat heb ik niet. Hoewel dat ze wel vanaf hier kan horen ademhalen. En nou heeft Brooke sowieso wel een zwaardere ademhaling. Maar dit is wel een beetje creepy eigenlijk. Misschien was het mensen echt zichzelf niet fijn voelt ofzo. Ik heb nu wel het idee dat ze gewoon hangerig is, maar niet dat ze zichzelf in de weg zit. En dan denk ik weer, ja, misschien stel ik mij gewoon aan. Is het juist omdat ik weet dat ze zich niet aan de social distancing hebben gehouden van het weekend. Dat ik juist daarom op alles slakjes zou gaan leggen, omdat ik het gewoon in de gaten wil houden. Time to sort out all the fights, yeah. To sort out all the lies, oh baby, yeah. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. Oh. I thought you'd always be mine. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Yeah. Baby going down, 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 down. Yeah. Baby going down, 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 down. Yeah. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we
we keep moving like the river goes. Yeah. Baby, going down, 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 down. Yeah. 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 And I thought, it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Yeah, I know. No, I'm so much. Wanneer komt Leef weer? Wat? Morgen. Laat eens zien, wat heb je gevonden? Wat zou je lopen? Een wesp. Het is allemaal er nog in. Wat? Is dood. Ja, maar het is allemaal er nog in, want het valt al niet meer. Oké. Hey, weertje. Mister Kreek komt hier zo, hè? Nou, laat maar de vingerbakje. Ja. Wow, en weer op je voeten landen. Wow. Wat een heerlijke, relaxte dag. Ik heb net denk ik bijna een uur buiten gezeten in het zonnetje met mijn boek. Ik ben begonnen in Heks. Ik ben nu bijna bij hoofdstuk 7. Het is echt spannend, goed verhaal. Dus ja, dat is wel een goede aanrader. Ik zal ook onderin de omschrijving linken mocht je nog op zoek zijn naar een goed boek voor in de tuin. Met de kindjes waren net lekker buiten aan het spelen op de trampoline en in de vijver aan het vroeten. En nu zijn ze boven aan het spelen, want ze hadden het altijd te warm. Dus die zijn ook lekker onder de pannen. Ze zijn zo zoet vandaag. En ik ga hier even opruimen en aan het avondeten beginnen. Ik heb mijn uren verantwoording gedaan. Ik zal meteen opgeruimd worden. Ik wil hier nog even stofzuigen. En dan ga ik aan de kook. Ik heb het wel gewoon warm. Volgens mij ben ik ook echt wel een beetje verkleurd nu. Wat voor mij best moeilijk is. Ik heb twee standjes. Casper wit en kreefrood. Wit. Weet, wordt het niet meer zo heel wit. Kunnen we hopen houden, toch? Wat vroeg je net aan mij? Nee, jij vroeg aan mij, wat gaan we? Eten. En toen zei ik er even, mama, ik wil een heel ander bordje voor, hè? Ja, eten. Kip. Schn. Niet zo. Met? Gebakken. Aardappelen. En? Sperziebonen. Kijk, daarom heeft mama dat lijstje. Dan snap ik dat de kip ziet gewoon een beetje. Ga je lekker buiten spelen? Kimmy. Ruim jij gewoon in het zonnetje. Zo, hé. Dat is een lekker kleurtje. Of heb je met je make-upje gespeeld? Nee. Kom eens kijken. Wauw, ik zie een roze op je ogen. En allemaal blush. Beetje bruin op de wangetjes, hè? Goed gedaan, meisje.